Op het ene schip werden de zeilen inpakt, wielst op het andere schip duidelijk nog geen mast post. Beide binnen replica's van expeditieskippen met Roegwij dezelfde tijd. En zat dicht bij elkaar hadden ze nog nooit lijn. Ik vind het hartstikke leuk is dat. Want dan heb je een soort vergelijking. Maar een schip wat nog vaart en een schip wat over misschien een jaar of 2 jaar vaart. Dus, en dan kunnen we de zaken niet vergelijken. Er binnen eens best een soort overeenkomsten. We zijn eigenlijk allebei een jacht, een klein schip wat snel en wendbaar is, wat ingezet wordt voor expeditiezeilen. En de achtergrond van deze 2 schepen is ook hetzelfde. Allebei van de Kamer van Amsterdam, van de VOC, hebben zij de opdracht gekregen om een nieuwe route om de Noord te vinden. En Willem Barents is helaas op Nova Zembla in het ijs vast komen te zitten. En onze schipper Henry Hudson, die was heel erg eigenwijs en die is de andere kant op gevaren. Maar er binnen meer wichtige verschillen. Bijgelijks de wijze van bouwen. De halve maan die is gebouwd op een frame. En dus net volgens de authentieke Hollandse bouwmethode van rond 1600. En uw schip dat wordt helemaal authentiek gebouwd. Authentiek of net, daar gaat het vanzelfs net alleen om. Want hokkerskip zielt haastend het hutst. Dat weet ik niet. Dat moeten we echt zien. Want als het schip in het water gaat, dan weet je het pas echt. En de bouwmeester hier is heel erg kundig. En dat is natuurlijk een hele andere bouwwijze ook als dit schip. Dus ik ben heel erg benieuwd.